En de film ook gezien. Parampara se chali aile en hij kan niks aan doen. Maar parampara is breder dan de pandit alleen. De parampara bent u en u en u ook. En alles wat u over de geschriften wil weten, kunt u op internet opzoeken. Dus neem ook zelf verantwoordelijkheid om op zoektocht te gaan. Hè? Ja. En niet altijd te wachten, pandit doet dit niet, pandit doet dat niet, pandit doet dit. Dat vind ik een beetje te gemakkelijk. Maar dat is een belangrijke rol. Maar u heeft ook een belangrijke rol in. Weet ik, maar zij heeft een nog belangrijker. Waarom vindt u dat de pandit... Men vindt dat zij altijd het laatste woord hebben. Neem maar iets wat je thuis zegt, hè? Een wat. Als ze twijfelen gaan ze zeggen, pandit moet het zo, pandit moet het zo. En ook al sta je er niet achter, maar toch accepteer je dat. Maar waarom staat u daar niet achter, mevrouw? Ik kan er niet achter staan, maar je hebt nog broers en zussen die zeggen van je moet doen wat je moet doen. Oh, daar sta je daar. En dat komt, kijk, dat is omdat wij ten onrechte de pandit een onaantastbare positie hebben gegeven die de pandit zelf niet ontvragen. Dus ik ben zelf ook pandit, niet praktiseer het nu. Ooit een keer kwam in de mandir een vader vragen, pandit, hama betewa ke advies milan hega figyo ke bakiem twijfel karila of hij naar gymnasium moet gaan of naar ateneum. Ik zei tegen die man, daar ga ik toch niet over? Dus mensen moeten niet jou maar er zijn ook genoeg pandits die dan in die valkuil trappen en vervolgens advies gaan geven. Dus het is aan beide kanten en jullie bezitten net zoveel kennis over de traditie als mensen die daarover toevallig in geschriften hebben gelezen. U heeft ook wijsheid door Buddhi Kama Hega, door Palawarse Poetseke Hega. John Dulha Pertje Baat en zo. Dat komt maar niet eens aan de orde. Dat is een familiezaak. Vecht het uit in de familie. Dat hoef je niet op de pandits in schouders te maken. Ik denk afsluitend hierop, het gaat namelijk niet om van wie of wat, het gaat in het ging hierop alleen. Als de weduwe besluit om die dingen wel te doen die ze niet mag doen, en daarbij een pandit aanwezig is die pandit dan bereid om haar te begeleiden? Of gaat die pandit afstand nemen? Daar ging het alleen om. Mag ik daarop ingaan? In Holland zijn heel veel pandits die vreselijk veel van elkaar verschillen wat standpunten betreft. Kono pandit heeft homo-relaties inzegen krijgen, kono boleh daar doe ik niet aan. Kono interraciale relaties houden we maar weer, kono naar krijgen. Dus jij hebt ook de verantwoordelijkheid om een pandit te zoeken die bij jouw levensovertuiging past. Precies, helemaal mee eens. Ja, anders huur je toch gewoon een probleem in. जब तो लड़का के ब्याह हुई और तू वेदुwe बाटे तो तू आगे से जाने की पंडित के verschillende uitgangspunten है. Dus de verantwoordelijkheid है उस समय पे जब तू गए कोई पंडित से बातचीत पंडित zo zit het. Hoe gaat u daarmee om? Dan heb je dat eigenlijk al opgelost voordat het probleem daar ter plekke gaat plaatsvinden. En pandit heeft verklaard van ik ben daarin heel liberaal, heel open. Nee, maar dit zijn de handvaten die we meegeven aan de weduwe. Maar dat is mijn bedoeling ook van deze dag. Het gaat erom, één vrouw alleen, één persoon alleen gaat dit niet kunnen doorbreken. Je moet samenspannen, samen praten en samen erop gaan. Want als jij alleen staat ergens te zeggen, oké, dan maak ik een checken, oké, dan maak ik wie ben jij om te zeggen? Maar als je een groep vormt, als je met een paar mensen dit gaat bespreken en ook op papier gaat zetten en ook op de computer of wat dan ook, dan kunnen meer mensen zeggen van is het goed of niet goed of wat dan ook. Maar alleen kan je niks bereiken. Je moet samen met mensen bespreken en dan deze soort dingen oplossen. Maar er is nog daar iets. Ik kom zo bij terug. Ja, ik heb een heleboel geluisterd en ik denk van voor steeds van pandit of we moeten samenspannen of we moeten dat doen of we moeten dit doen. Allemaal prima in het begin. Maar ik denk dat hier bij ons, vrouwen ook, zowel bij de mannen als de vrouwen, een stukje kennis ontbreekt. Wat weten we daarvan? Als we de kennis hebben en we zijn er bewust van, dan gaan we aan. Daar nog één vraag en dan wil ik de weduwe het woord geven. Ik hoorde meneer net zeggen van we moeten ons er bewust van worden. Jongens centraal. Als we ons eerst eens bewust worden dat een weduwe bovenal eerst een vrouw is. Want we hebben het allemaal over weduwe. Maar een weduwe is eerst een vrouw. Op het moment dat ze gelukkig getrouwd is en alles, mag ze alles doen. Bhagwan ke parsaatje hij zegt, Garga Lakshmi ba.
dan vraag ik me af, op het moment dat diezelfde vrouw weduwe wordt, is het, ik hoor het u zeggen, is het dan niks meer? Is het dan niet meer die Garkelexmi? Waar kan je partij krijgen? Maar wanneer kan je zeggen, jij bent weduwe, jouw partij hoef ik niet? Bovenal, laten we ons even één bewust worden, het is diezelfde vrouw. Het is diezelfde vrouw. Het enige wat veranderd is haar man is overleden. Mevrouw, daarop, u bent ook een weduwe. Ja. Heeft u iets ervaren wat u pijn heeft gedaan? Hoe lang bent u al weduwe? Dus ik was gescheiden toen ik word weduwe. Dus Daarna ik heb bent u weduwe geworden? Weet ik niks van. U heeft daar niets... Ik neem niks van. Gewoon, ik leef. U leeft? Ja. Maar dan heb ik een andere vraag. U bent gescheiden. Ja, Maar u mag daarna wel, ben ik weduwe. Oké, maar u mag wel dan aan alle ceremonie en handelingen deelnemen? Ja, ik doe alles. Dus een gescheiden vrouw is wel toegestaan om aan de weduwe. Alles te doen, ja. Hey, interessant. Interessant, hè? Nee, hij is gescheiden en daarna is hij weduwe. Nee, maar vanuit de positie van gescheidenheid mag ze dus wel. Maar ze kent Ik denk niet. Nee, ze verkaapt het anders. Het is meestal de familie. Mag ik even wat zeggen? In welke Aan die familie? familie. Bij mij is het ook hetzelfde geval. Hè? Ik was 20 jaar gescheiden. En mijn ex-man is intussen 3 keer hertrouwd. Hinduwidowandrules. En na 20 jaar is hij overleden. En toch ziet de gemeenschap mij als een weduwe. Dus dan vraag je zich af, ben ik een weduwe? Ja, maar hij is 3 keer met anderen getrouwd. Die zijn ook weduwe geworden. Ja. En dan heeft hij één man en 4 vrouwen Ik weduwe bedoel, gemaakt. je bent 20 jaar uit elkaar, je hebt niks met elkaar meer. Maar de Nederlandse regering, die ziet mij niet als een weduwe, die ziet mij als gescheiden vrouw. Dat ben je toch? En in mijn, uittreksel van mij staat duidelijk, getrouwd op die datum, gescheiden op die datum. Dus dit is alleen bij de Hindoestaanse gemeenschap zo, hè. Maar wat vindt van dit hiervan? Wat vindt van dit van de Mensen maken zelf. Wat merkt ze daarvan? Maar precies, partje door haar? Nou, ik zeg bepaalde families die accepteren dat niet. Die gaan door haar partij of ik neem het aan met Cora deelnemen. Ik zeg inderdaad, die dingen doen pijn. Vreselijk pijn. En heeft u het ooit bespreekbaar gemaakt in zo'n... Ik heb eerlijk gezegd niet besproken in de familie. Maar ik heb deze onderwerp aangehaald. Omdat ik zelf heb meegemaakt in de familie een keer. Ik stond gewoon bij Matkora. En iemand zei, hey, jij moet het niet doen. En dan denk je, jee, wat slaat dat op nou eigenlijk? Ja. En u heeft het ook niet gedaan, maar... Ik heb het niet gedaan, nee. Ja. En geen vrouw zei tegen u op dat moment van, of niemand heeft haar aangesproken? Niemand heeft haar aangesproken. En het was een jong meisje hoor. Die dat tegen u zei? Dat tegen me zei, inderdaad. Ja. En ik zeg, oké, die ouderen die zeggen misschien niet zo gauw. Maar die jongeren die dingen meenemen gewoon. Ja, maar is dat niet in de opvoeding dan ook? Ik denk het wel. Want als dat zo is, dan moet er daar ook aandacht aan geven. generatie gewoon over, hè. En die mensen geloven erin gewoon. Nee, prima, maar het is ook een stuk. Als het in de opvoeding ligt, dan moeten wij dat meenemen in onze eigen kinderen, in de opvoeding. Van joh, de wereld is anders. Ja. Dank u. Maar eerlijk gezegd, ik voel me geen weduwe. Oké, dank u wel. Nee. Ik leef ook dat, zo weet je wat, ik draag alle kleuren. Ik doe niet mee aan die gedonde van die mensen. Zoals vele mensen zeggen, nee, ik ben weduwe, ik moet wit dragen. En ik moet helemaal, weet je, zwart en wit. Dat is ook onzinnig. Maar mag ik u toch wat vragen? Toen uw man overleden was, Sindoor of ex-man, Sindoor de Waila? Nou, Sindoor, weet ik ook niet. Maar iemand in mijn familie zei, je moet een beetje Sindoor zetten en wegwassen. Dus u heeft het wel gedaan? Dat heb ik gedaan, inderdaad. Zie je wel, dat na zoveel jaren... Ja. Na zoveel jaren zit je nog ermee, hè? Nee, maar je doet nog steeds wat de ander heeft gezegd. Maar is dat wel nodig? Ja, je doet nog steeds iets Is wat de dat wel ander zegt. nodig dan na zoveel Ja, jaar? dat is... ik weet dat leeft zo in de vele mensen. De bewakers van die traditie zijn meestal vrouwen. Meestal vrouwen. En ik vind dat vrouwen voor hun rechten moeten opkomen, weet je wel. Want we moeten niet blijven accepteren zoals het is. Maar mag ik u wat vragen? Ja. Wat had u op dat moment toen het gebeurde,
Wat had u gewild op dat moment? Wat zou u helpen? Wat zou u kracht geven? Nou, als ik een beetje steun van andere mensen had op dat moment. Ja, dat En iemand die mensen zouden zeggen, kijk, je hebt niks met die man. 20 jaar niks. Dus dit heeft niks te betekenen. Ja. Echt. De steun had voor u op dat moment. Ja.